Giftig souvenir Floriade. Energiescans bij stichtingen en verenigingen. Het is vandaag 29 november. Dit is het PLMA-journaal. Wout Poels hoopt in februari zijn rentree in het profpeloton te kunnen maken. Dit heeft de Blitterswijkse wielrenner woensdag laten weten. De ronde van Algarve wordt hopelijk zijn eerste start. Wout is inmiddels bijna volledig hersteld van zijn zware valpartij tijdens de Tour de France. Als gevolg van de val functioneert zijn nier nog maar voor 75%. Dit heeft volgens Wout echter geen effect op zijn prestaties op de fiets. Zelf zegt hij dat hier goed mee te rijden is. De Floriade is sinds begin oktober gesloten. Maar Diana Leyen uit Zevenum heeft er een buitenlands en beweegbaar souvenir aan overgehouden. Afgelopen zaterdagochtend deed Leyen in de woonkamer een bijzondere ontdekking. Nou, ik was aan het opruimen. We hadden vrijdag een feestje gehad. En ik was 's morgens aan het opruimen. Ik liep heel van de kamer naar de keuken. En toen dacht ik op een gegeven moment van, hebben mijn kinderen me gefopt met een nepspin? Dus ik ga bukken. Ik wil die spin aanraken. Pakken. En toen bleek dat die bewoog. Nou, dus een echte spin. Hoe reageerde jij? Nou, ik schreeuwde. Ik sprong natuurlijk weg. De spin bleek uit een djembé te zijn gekropen die Diana op de laatste dag van de Floriade nog had gekocht. De spin kreeg zaterdag na het vinden een plekje in een afhaal Chinees bakje. Vervolgens bracht Leyen het beestje naar haar zus Kathleen van de Licht, eigenaresse van de dierenspeciaalzaak Van de Licht allicht. Zij herkende de spin niet en ging op zoek naar de oorsprong van het beestje. Nou goed, op een forum geplaatst en er is een spinnenforum. En al snel bleek duidelijk dat we hem dus niet met de handjes aan moesten raken, want het is dus een giftige spin. Hij komt uit Afrika, hij komt helemaal in het zuiden van Spanje ook voor. Italië zou die ook voor kunnen komen. En ja, het is voor Europa eigenlijk de grootste spin die hier voorkomt en eigenlijk ook giftig is. Hij is niet dodelijk, maar goed, het is ook geen aaibeestje. Blijkt ook nog dat je hem niet mag hebben. Dus we zitten met een probleem. Kathleen van der Licht heeft iemand van de brancheorganisatie gebeld en haar probleem uitgelegd. Hij gaat verder uitzoeken wat er met het beestje moet gebeuren. De spin heeft in ieder geval nu een plekje in een terrarium in Venray. En het achtpotige diertje heeft ook al een naam gekregen. We hebben hem omgetoverd naar Floortje. En we gaan voor Floortje zorgen tot we weten wat we ermee aan kunnen. Of we mee aan moeten. En dan zullen we daarna handelen. Ga je hem missen thuis? Nee, en de kinderen al helemaal niet. Wat gaat er met de djembé gebeuren? Ja, die komt gewoon weer terug in de kamer te staan. Zangeres Mieke Jansen uit Venray zal dit jaar de finale van de verkiezing Venraynaar van het jaar 2012 opluisteren. Mieke Jansen, die onlangs samen met Bjorn Poels met het liedje Os Bestoon het liedjesfestival van de Venrayse carnavalsvereniging De Pielhaas won, zal tijdens deze feestelijke televisieuitzending op Oudejaarsavond 3 liedjes ten gehoor brengen. Op kerstavond 24 december om 7 uur worden die 3 genomineerden voor de titel Venraynaar van het jaar in een extra uitzending op PLMA's televisie voorgesteld. Vervolgens kan het publiek stemmen op een van de 3 genomineerden. De finale avond op Oudejaarsavond 31 december begint om 7 uur op PLMA's televisie. Venrayse stichtingen en verenigingen gaan samen besparen. Het project is ontstaan vanuit het bedrijvennetwerk Venray in samenwerking met de gemeente Venray. De gemeente steunt het project en daarmee de verenigingen. Zij vinden het belangrijk dat de verenigingen en stichtingen met accommodaties de financiën in de toekomst in de hand kunnen houden. Energiekosten zijn een heel belangrijk onderdeel van een exploitatie van een gemeenschapshuis, van een voetbalclub, zelfs van een schutterij doet mee in dit geval. En daar willen wij graag in meedenken en daarom hebben wij aangeboden in het programma Samen Besparen naar die verenigingen, naar die gemeenschapshuizen toe om een onderzoek te doen, een zogenaamde energiescan. Maar met die kosten, die een belangrijk deel van de exploitatie zijn, kunnen verenigingen naar de toekomst toe veel duurzamer worden. Duurzamer in de zin van minder exploitatielasten in de energie en dus veel meer te besteden aan dat waar ze voor zijn, voor het organiseren van evenementen en wat al iets meer zijn.
Op dit moment wordt er bij verschillende verenigingsgebouwen een energiescan gedaan door een energieadviseur. Vandaag was dit bij wijkvereniging Op het Nipperke in Venray. Zo'n energiescan bestaat uit verschillende onderdelen. Ten eerste beginnen met wat zijn de kosten voor energie. En dan spreken we met de verenigingen door. We kijken naar de gebouwtekening om een goed inzicht te krijgen in het gebouw. Vervolgens doen we de opname dat we heel goed controleren hoe goed de schil geïsoleerd is. Glaswerk, de gevels, de vloer en de daken. En we kijken naar de installaties die gebruikt worden. Bij de energiescans die al gedaan zijn, vielen er verschillende dingen op. Alhoewel de verenigingen wel weten dat energiekosten belangrijk zijn, zijn er toch nog genoeg punten waarop bespaard kan worden. Je praat over glaswerk, dus niet altijd is dubbelglas of een betere kwaliteit gerealiseerd. Ja, je kunt denken aan ketels, hoogrendementsketels. Je kunt denken aan goede ventilatiesystemen. En dat soort maatregelen. Om niet te vergeten de verlichting. Verlichting is heel belangrijk. Verlichting wordt veel gebruikt en ja, daar kun je ook hoogfrequent verlichting of LED-verlichting gebruiken. Ook daar is een flinke besparing te realiseren. Uiteindelijk wordt van de gegevens een plan gemaakt dat wordt besproken met de vereniging of stichting. De gemeente wil daarna bedrijven uit het bedrijvennetwerk betrekken bij de uiteindelijke uitvoering. Hoeveel de energierekening na uitvoering direct omlaag gaat voor de verenigingen, weet de wethouder niet. Het is wel de bedoeling dat de aanpassingen ervoor gaan zorgen dat de stichtingen en verenigingen hun eigen lasten in de toekomst kunnen gaan dragen. Ik denk wel dat het heel belangrijk is, ook gezien alle ontwikkelingen die er zijn en gezien de hele veranderingen in verdienmodellen die er zijn, dat we gemeenschapshuizen, verenigingen, stichtingen zoveel mogelijk zelfdragend maken. Dus dat zij hun eigen kosten kunnen betalen, dat zij hun eigen energielasten kunnen betalen, ook uit datgene wat zij organiseren in hun gemeenschapshuis. Dat zou het mooiste zijn. Maar daar hebben we nog wel een tijdje voor nodig, denk ik. Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 12 uur 's middags. Vrijdagavond om 7 uur is de eerstvolgende nieuwe uitzending. Zo dadelijk het weerbericht. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Komende nacht zijn er enkele wolkenvelden en brede opklaringen. Het gaat licht vriezen. Er ontstaan enkele mistbanken. Vrijdag overdag is het droog en wordt het vrij zonnig. De temperatuur komt 's middags uit op 5 graden. Er staat een zwakke wind. Bedankt voor het kijken en tot morgen.